Oh, Goeienaand, kan ek asseblief die huismense sien? ja, meneer kan saam met my praat. Dame, kan ek iemand sien wie hulle eie huisrekeninge betaal? O, bedoel meneer soos my ouma. Jong, oupa, ouma, dit maak nie saak. Oké, ek roep my ouma gou. Goeienaand, mevrou. Hallo meneer. Die naam is Konrad. Mevrou, ek gaan nie nog baie geselsies aanknopie. Ek is net hier om te kry wat aan my vrou gehoord. Meneer, wie is jy en wat in my is behoort precies aan jou vrou? Al wat jy binne sien, is die property van die vrou, Sarah Williams. Behalwe dit, Meneer, is jy blind? Sien jy nie hy skyfire staan op die tafel nie? My tafel. En my huis. So weer eens, alles my property. mevrou, ek gaan die baie maklik vir u maak. Geen wat aan my behoort, Hey. of ons kan mekaar in die hof sien. Want duidelik is u gemaklik daarmee om gesteelde items te koop. Ja, maar wie gaan nou my geld terug wat ek gespandeer het op hom? Dit moet u uitsorteer met die krimineel by die airfryer en u verkoop het. Lekker aan verder. Meneer, Ek luister. staandig, ik krijg niet die mensen, je lijkt mij niet. Ik krijg nou zo net een idee, meneer. Ik voel persoonlijk ons altijd nog gesaffer. Die system of criminality activity. So ons moet op een manier zeker maken. Ons zet een stop daaraan. En ik heb toevallig gezien op je kaartje nou eerst een lawyer. Zoals ik die mannetje in de handen krijg wat dingen mee kon verkopen. En misschien, dat is een voorbeeld. Als ik misschien zo'n beetje vat aan zijn lichaam, je weet zo'n beetje pennelbeet. Hier dent, hier skraap, hier een bult. En hij gaat maken zaak en ik heb de lawyer nodig. Zal ons handen vat en mij representation in die hof? Free of charge. Ik blijf onder in die straat. Tot ziens. Daar is hij. Dank je, meneer. Laatste ding, meneer. Zoals meneer weet... Bissel. Ik krijg bak aan die kast. Zoals meneer weet... Als een mens goed koopt zoals die, zoals een skyfryer... Nee, dan koop je het om het te gebruiken. Nou, ik is geen verschil, meneer. Ik heb hem gekoopt om hem te gebruiken. En ik heb het toen gedaan. Zo, sinds van mijn ogenblik kan ik gewoon aan mijn chips ideaal zo. Meneer zijn vrouw kan hem net schoonmaken. Ja, so, ik heb maar... Het was mooi, maar je geld, denk ik, wat. Ik kan hem zeker met man nou... Je weet... Er zijn 2 chipjes in, meneer, maar het was een meter. Zien jullie nu af? Bye, dank je. Hallo julle, zomaar Sarah hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekeken. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.